Barnabas oor Jesus uitgespreek. Hy het Barabbas vrygelaat soos die slager. Barabbas was oor moord en opstand in die tronk. Maar Jesus het hom uitgelewer soos hulle wil hê. Sien, hier is die eerste vraag. Ja. Maak het gewoon een ander video hè? Ik bedoel dat van wat de mensen moeten gaan maken. Ze gaan. Daar is veel wat er moet gaan. Als je het is een rustproces afgedaan, vrienden krijgen, daar is veel meer vrienden krijgen. Ik ben nog van de spreid gaan bevaart. Ik weet niet of dat een vervanging wil is. Het is een water, en heel meer. Maar ik blijf de water veranderen. Altijd was mijn zin aan en daar heb ik nog aan gedaan. Eigenlijk heb ik het meeste gaan aanpakken. Nou, dan was ik weer. Dat kan ik dat is wat ik nog weer voor. Rijden ons wat gezin tegen. Ik ben goed aan het doen. Dat is ook een rondje in de als ik ga hier, maar die bij café komen. Ik kan eigenlijk niet.